De fans wachten de spelers op bij onkomst op het Cambuurplein. En daar wie alle reden daar, want Cambuur begint goed aan de wedstrijd tegen Almere City. Het is een kwartier spelen dat zij van Wermerskerken de voorzet jouwt. En Aguil Etemadi, de keeper van Almere City, liet die bal samen los. En Nigel Roberta kind daarvan profiteren. Het is een cadeautje dat Cambuur krijgt van Etemadi. Maar wat maakt het uit? Roberta zet de Leeuwers op 1-0. Een mooie start voor Cambuur. En voor Etemadi is het wat minder. Sjochtek Henk de Jong, coach van de Graafschap. Dat wordt waarschijnlijk de tegenstander van Cambuur in de tweede ronde. De goede start van Cambuur krijgt een vervolg. Let op deze prachtige oorname van Robin Moulin. Die speelt de bal dan terug en rent zelfs terug. En rent terug naar het strafschopgebied. Dat had André Siegenik Sjoen, die houdt de bal voor. En daar staat Robin Moulin om de 2-0 te maken. Uiteindelijk is het Ben Sabou van Almere City die het doelpunt op namen krijgt. Hij had hem nog onrekken, maar het maakt het net zo vol uit. Want Cambuur staat na 20 minuten op een 2-0 voorsprong bij Almere City. Voor het schoft met Xavier Maus, de Cambuurkeeper die het fit genoeg wie om te spelen, nog even ingriepen op deze kopbal. Maar hij pakt hem en dus gaat Cambuur naar de tweede helft. En daarin komen ze moeizaam met de startblokken. Dit is Nick Vossenbelt die de ontsluitingstreffer maakt voor Almere City. De spanning is weer helemaal waarom. Want met deze tussenstand had Almere City nog maar 1 doelpunt nodig voor een verlenging. Vossenbelt maakt het hem en Almere City leeuwt er weer in. Maar een echt slotoffensief, nee, dat komt er net. Of het maar dit schot wezen van James F. Malvidis. Die gaat oer en het budget dat Cambuur naar de tweede ronde gaat van de play-offs. De eerste wedstrijd is snijn en dat zullen wezen in de Graafschap of Excelsior. Ik denk dat we heel erg blij mogen zijn met in ieder geval de strijdlust die we hebben laten zien. De eerste helft ook Vlagen goed gespeeld en 2 lelijke doelpunten, maar ja, die tellen ook. Voor de wedstrijd wien ze de wis van bij Almere City. Seizoen Cambuur wil even verslaan, maar het pakt de oors uit. Maar het heeft ook te maken met dat hier in het land ze wat meer met de borst vooruit lopen en wat meer bluffen. En bij ons is dat wat gereserveerder en dan smaakt het zeker wel lekker als je dat op een goede manier aftroeft. Op naar zondag. Op naar zondag.